And this is the energy vibration Lezing for the Volle Maan Mensen. Dit is voor de month of April, maar dit is tijdloos. Wanneer je pick up this Lezing, is de tijd dat je moet het hebben. Het heeft mee te maken met de tijdslijn van 4 weken. Okay? Sommige van jullie hebben een vijand in de family. Dat is iemand dat misschien vindt je niet leuk. However that is, maar je krijgt iets te weten over deze persoon. Dat deze persoon is je vijandschap, oké? Legal issues, van groups. Zorgen dat je komt niet in aanraking met de politie. That sort of issue come up. Nou, we gaan even kijken. This is de lezing voor de vis, Kreeft en Schorpioen. De eerste huis is de huis van zelf. En ik zie dat jullie zitten inside om op te vinden wat het is dat je vindt leuk. Ik zie dat sommige van jullie gaan je career veranderen. Je gaat even vinden wat het is dat is goed voor jou, waar je voelt je veel meer prettig om te doen. Dus zoiets is in deze 4 weken, je gaat even achterkomen wat is leuk voor jou om te doen en hoe ga je daaraan werken om dat te creëren in je leven. Dus ik zie dat jullie vismensen is gewoon in jezelf om na te denken om hoe ga je creëren financial stability. Sommige van jullie mensen gaat even kiezen om in een relatie met een stiervrouw. Ik zie dat je gaat even nadenken. Is het de beste richting met deze vrouw op te gaan? Het is een stiervrouw, oké? Nou, deze persoon kun jij ook financieel gaan helpen en steunen. Dan kijken we aan je financial stability. Je financial stability, daar is een deceptive Leoman. Dat zit je financial stability te blokkeren. Deze persoon wordt weggehaald omdat ze komen achter wat deze man heeft gedaan. Als is iemand dat je hebt gewerkt met. Deze man is zeer ziek, die spoort echt niet. Deze man probeert je financial stability en je financial flow te blokken. En die wordt weggehaald. A very deceptive, a sick deceptive man. Deze man had je gespeeld. En probeer even je informatie en wat je hebt gecreëerd voor jezelf om voor jezelf te nemen. Die realiseert de deceptiveness van deze man. Het is een Leo. Dan zien wij love in de omgeving. Dus vismensen, je bent blij met waar je bent. Je bent blij met de liefde in je leven. Je bent blij in de omgeving dat je bent nu. En je realiseert dat hier is waar it was bedoeld voor jou hier te zijn. However that this come up and however that this fail, this is a tijd waar je ziet dat ja, het was een goede reden waarom je bent hier geweest en hier gekomen. Je ziet dat mogelijkheid is hier. Je houdt van jezelf, maar je houdt van ook de omgeving en hoe dingen nou verlopen, oké? Je vindt rust in je lijf, jullie watermensen. Echt rust in waar je bent nou. Nou, in de vierde huis is dat sommige van jullie Schorpioen of sommige van jullie komen achter dat de Schorpioen werk je teken. En ik zie onverwacht nieuws komt van de Schorpioen. En de Schorpioen gaat even vertellen aan jou wie je vijandschap is. Dus uiteens een familielid, dat is een Schorpioen, of jullie Schorpioen kunnen aan andere water zijn mensen vertellen wie zijn vijandschap is. En ik zie unexpected news komt van een Schorpioen dat gaat jou vertellen over de evil en de deceptiveness. Dus sommige van jullie hebben een vijandschap en het is een man. Onverwacht nieuws komt voor jullie Schorpioen, dat is goed. And you come out of a deceptive play that iemand heeft je in gebracht. Oké? Dus family gaat even jullie steunen. Family gaat jullie steunen. Voor jullie mannen, ik zie dat je gaat even connecten met een standbook person. Ik zie semi-tactile. This is in the 6th house, the 5e house. The 5e house is the energy van pleasure, vrienden. Dus ik zie dat heel veel van jullie gaat even vrienden worden. Maar dat is een standbook persoon. Dat is best wel goed. Je voelt je goed bij deze persoon. En je kunt goed omgaan met deze persoon. Je vindt dat ja, het is
Deze persoon is echt een goede vriend of vriendin. En je genoten van de tijd dat jullie spenderen samen. Oké? Omdat je realiseert dat jullie past bij elkaar. Je voelt je gemakkelijk en prettig met deze persoon. Het is in de huis van plezier. Dan als we gaan naar de zeshuis, de huis of de dagelijks, waar je werkt, waar je bent. Meestal van jullie werk vanuit huis. Ik zie geluk. Geluk. Sommige van jullie is blij dat je van huis werken. En je hebt gerust in je life. Sommige van jullie vinden het best wel goed. Sommige van jullie gaat even connecten en nieuwe zaken opzetten. En sommige van jullie gaat even connecten met een oude vriend of zo. Dat ga je helpen om financial stability te creëren. En deze persoon gaat geluk aan jou geven. Dus ik ken dat jij en je partner gaat beslissen een nieuwe zaak op te zetten en zo. Maar however it is geluk. Deze persoon brengt geluk voor jou en dit is goed. Dus ik ken een boodschapperpersoon is, maar ik ken iemand vanuit het buitenland, maar je bent in een relatie met deze persoon, maar deze relatie, deze persoon opent op nieuwe deur voor jou, dat brengt je geluk en dat is goed. We gaan naar de huis van relatie, huwelijks en samenleven, contract, mensen die samenleven. Sommige van jullie, there is transition with je relatie met de tweeling. En de maag. Whatever the issue en de situatie is, ik zie transformatie tussen u en deze mensen. En however it is gespeeld en uitgekomen, ik zie een zeer positieve transformatie tussen u en je relatie. En degene dat je bent in een relatie, ik zie genezing. Ik zie dat jullie gaan leren elkaar opnieuw. Dat is zeer positief. Soms is het af en toe een beetje rusttijd, maar voor de rest, je denkt, oké, het is fijn, ik kan dit uithalen met deze persoon. Niet iedereen ziet ogen te ogen, maar jullie gaan even echt werken samen om whatever de situatie. Het is best in relatie, gewoon time out. Eén persoon in een andere kamer. Maar jullie gaat het hier uitkomen, oké? Dus het is geen eind van relatie. Het is gewoon dat af en toe jullie zien dingen niet ogen te ogen. En dat creëert conflicts, oké? De achterhuis is het huis van investments en verkering en dat soort van ding. Momenteel mensen die hebben verkering. Ik zie dat je gaat en je moet even aan die andere persoon, de buitenpersoon even vertellen. Luister nou, ik ben thuis. Ja, ik weet niet als dit gaat door, want ik zie je, ik kan je niet zien. Het is moeilijk. Maar momenteel, we moeten even balance vinden. Ik hou van jou, maar momenteel kan ik jou niet zien. Dus weet je, we gaan contact even verminderen of zo. Maar ik zie duidelijk communicatie met de zakelijke dingen en duidelijk communicatie met die derde persoon. However, this komt op, het is heel veel communicatie, especially voor jullie Scorpionetje. This is the house van jullie Scorpionetje. Zie, sommige van jullie Scorpionetje have legal issues. Je moet duidelijk communiceren wat precies is gebeurd, oké? Dus whatever the issue is, ik zie dat sommige van jullie Scorpionetje have legal issues. However, dat komt op voor jullie. Duidelijk communicatie is de beste. Dat haal je uit of de issue. Now, sommige van jullie mensen kom achter een deceptive play van een ram. En een ram have created heel veel conflicts en created heel veel challenges. En ik zie dat jullie gaan samen rond tafel in een vergadering om deze ram een bod op deze ram aan te zetten vanwege dat jullie hebben gezien de deceptiveness wat deze ram heeft gecreëerd. Dus however, ik zie dat jullie mensen gaat samen op tafel gaan zitten en je komt achter hoe je gaat deze ram even blokkeren. Ik zie rise voor deze ram. Deze ram is een man of een vrouw dat have created some deceptiveness. Oké, en ik zie een vergadering en de rechter komt om te zien hoe ze gaat deze ram even gaan verwerken van wat ze heeft gedaan. Reputatie, een tweeling
probeer jullie watermanmensen je reputatie om te beschadigen. En ik zie dat een steenbok gaat jullie helpen om het te repareren. Dus is een very deceptive tweeling persoon dat probeer je reputatie kapot te maken. En een steenbok gaat je even helpen om het te repareren. Het is in de huis van de steenbok. De steenbok gaat rechten en staan stevig in de schoenen in orde voor de reputatie van jullie te repareren. Oké? Ze gaat, en especially de moon mensen, de mensen dat is geboren 6 uur tot 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Ik zie dat je gaat even staan stevig in je schoenen om je reputatie te genezen vanwege doordat een Leo of een tweeling probeert je reputatie, de 10 huis, om kapot te maken. Nou, coming to the edge met groeps van mensen, organisatie. Ik zie dat sommige van jullie, wees voorzichtig dat je komt niet in aanraking met politie, justitie en dat soort van dingen. Staan stevig in je schoenen. Sommige van jullie, je valt in de house of de waterman. Sommige van jullie gaat legal issues met de waterman. Want this is the house, this is legalities, this is police en dat soort van dingen. Wees voorzichtig, blijf uit. Zorg dat je loopt de goede kant van de weg. En vermijden deze deceptive play met watermanmensen en rechten en dat soort van dingen. Oké? Het heeft militari. Sommige van jullie misschien moeten worden opgeroepen om in dienst te gaan. Oké? Dus dat kan ook. Dus however dat speelt. Nou, kijk, de laatste huis, de huizen van de vismensen. En het is een huis van genezing. Iedere water zijn mensen. Dit is het huis van de vismensen. En dit is het huis van genezing, vergeven, karma, de Akashic Records. Ik zie dat sommige van jullie gaat even terug naar de Akashic Records. Pas relatie te genezen. However, this come up. Ik zie de energie van de kreeft. Jullie kreeft is gevallen in de 12 huis. This is karmatic issue. En jullie kreeft moet alle ex-relatie gaan even verwerken. Sommige van jullie kreeft zit in karmatic relatie. En ik zie dat het is een tijd om alle ex-relatie te genezen. Vraag voor vergeven, genezen, eind deze karmatic situatie en eind past life karmatic liefde relatie. Het is een tijd voor jullie waterman. It fall in the 12th house. En met de energie van de kreeft, het has mee te maken. Als jij was in een relatie met je nikkie of je neef, nou is het tijd om het te genezen van wekens doordat eigenlijk mag je dat niet doen. Het is een karmatische situatie. Dus achterneef van dat soort van ding. Je hebt relatie met je boer, de siblings. Het is niet te doen. Nou is de tijd om te vragen voor vergeven voor wat je hebt gedaan. Dus, however this come up, ouders, maar is meer van liefde. Iemand dat je bent intimate met. Nou is de tijd. Als je bent intimate met een familielid of je wordt door een familielid je bent verkracht en dat soort van dingen door een familielid of iemand, een ouder nichtje of neef. Nou is de tijd om vergeven. Ik ken een broer ook. Ik ken een zus. However it is. Ik hoef het niet te weten. Het is de tijd om genezen hier te vragen voor this issue. Dames en heren, ik wens jullie een fijn april. Oké, en ik spreek jullie binnenkort voor de Love Lezing. Namaste.